Daar zijn we weer, alleen en wel. Als je de vorige video hebt gezien, weet je waarom. En als je deze video kijkt, weet je nog steeds waarom. Hey, top. Vorige keer hebben we een soort van auto's nagemaakt van het echt naar GTA. En dan konden jullie kiezen op welke je het leukst vond, welke je het mooist vond. En je kan er zelf ook een beetje iets van opsteken. Kijk, vandaag wil ik de McLaren gaan doen. Ik zit alleen heel erg in dubio bij welke auto ik het ga doen. De McLaren ziet er zo uit. En die wil ik eigenlijk ook gaan namaken, die ik je laat zien. Maar ik zit te twijfelen met welke ik neem. Want de McLaren heeft aan de zijkant zo'n kleur zitten. En dat heeft bijvoorbeeld deze niet. Of die erop lijkt, dat denk ik niet. Maar deze vind ik bijvoorbeeld ook wel erg op lijken. I don't know. Maar deze voorkant lijkt dan weer niet helemaal. Ik denk dat we het toch moeten proberen met deze. Ik denk toch dat we het moeten proberen met deze. Want deze lijkt er toch het meeste op. De T20 lijkt er toch het meeste op. We gaan het proberen met deze, dames en heren. Oké, dus de eerste die ik wil gaan namaken is deze. Wat we hiervoor moeten doen is even goed kijken. Volgens mij het rotte aan deze auto is dat je het dak niet kan veranderen. Dus die zal sowieso gegarandeerd zwart zijn. En dat heeft de McLaren niet. Wat deze heeft is oranje. Hij is erg oranje, dus we moeten gaan resprayen naar oranje. Ik denk dat ik ga voor een... het is wel echt super oranje. Dus ik denk dat ik metallic pak. Even kijken of er een hele oranje kleur is. En die is er niet heel erg. Zie je, dus we kunnen deze nemen. We kunnen even bij Classic kijken of er eentje is die meer fel oranje is. Nou, deze is al helemaal kloten. Dit is gewoon yellow. Maar hij lijkt op oranje. Dan pakken we Parlescent erbij. En dan gaan we er gewoon mee kloten. Als we er yellow doorheen gooien, dat je dan wel echt een heel erg gloed krijgt. Wat ook kan is Ice White. Alleen weet ik niet hoe mooi dat is. Ik vind dit denk ik wel mooier. Ja, dit is denk ik mooier. Ice White. En voor de zijkant is het zwart. Het wiel is chromig. Maar ik weet niet of ik dat mooi vind. Heeft hij een skirt? Nee, heeft hij niet. Hij heeft gewoon een normale. Dan heeft hij qua wielen, heeft hij dus volgens mij, zoals ik het zie, heeft hij gewoon een soort chroomachtige shit. Maar ik denk dat het zwart wel het mooiste zal zijn gewoon. En dan het wieltype moeten we even kiezen wat het mooiste is. Weet je wat ik doe? Deze vind ik vet. Hierbij in ieder geval. En dan gaan we nog heel eventjes langs de lichten. Want ik heb nog blauwe lichten eronder. En we moeten nog... weet je wat? We gaan even langs alles. Zodat ik zeker weet dat ik alles gehad heb. Die exhaust is prima. De hood is prima. De lights. Dit zijn de lights. Kijk. Headlights, die zijn goed. Maar de neon kit color, die moet eigenlijk op orange. Ook al heeft hij hier geen... op de foto geen... de hood. De hood is super glad. Dus die moeten we dan maar ook gewoon glad houden. Wielen moeten we dan nog even de tire smoke veranderen in oranje. Top, laten we hem even naar buiten rijden. Ik ben vergeten om die tire enchantments eraf te halen. Dus dat rode en die witte naam. Buiten dat is die wel heel nice, zeg. Die kleur is heel vet. Vooral als je hier zo'n beetje rondrijdt. Hij is echt super oranje. En als je hier een beetje in de schaduw staat, dan glimt hij ook nog steeds mooi. Laat in de comments weten wat voor cijfer je deze zou geven. En dan gaan we naar de volgende. Oké, daar zijn we. Deze gaan we namaken. Ik denk nog steeds dat dit de beste auto is om het mee te doen. De dak is zwart en het dak is ook zwart op die. Hij heeft een spoiler. Volgens mij heb ik die optie niet op deze auto, want de spoiler komt er hier uit in plaats van dat hij erop zit. Dus dat is het enigste probleem. Voor de rest gaan we even alles langs. De hood. De hood heeft hier zeker wel een soort van gat. Ik denk dat deze dan het beste is. En dan gaan we de roof even doen, want hij heeft zeker zo'n dingetje bovenop zitten. En dan resprayen we hem. Oké, hij is dus super, super geel. Even kijken of we dat kunnen behalen in deze versie. Is het geelste wat er is. We gaan heel even kijken bij Classic, want daar heb je ook volgens mij een vorm van yellow. Maar volgens mij is hij niet net zo yellow. Nee, het is precies hetzelfde. Dus we moeten hem zelf even gaan tweaken. Dat hij iets geler wordt dan... Of iets glimmender wordt dan dat we willen. En ik denk dat we dan het trucje gebruiken Ice White. Dus dan voegen we Ice White toe. En dan zie je, dan krijgt hij meteen die gloed eroverheen. Je kan ook Frost White doen. Dan is hij iets minder fel. Maar ik vind Ice White altijd wel het vetst. Secondary Color is
gewoon zwart. Kijk, dit verandert hij allemaal als je secondary color doet. De secondary color is gewoon super black. De skirta is aan de zijkant gewoon transmission normaal. Wielen moeten we even aanpassen. Dat zijn volgens mij wielen die ik gewoon kan uitkiezen. Dat zijn deze wielen, maar dat chrome is niet correct. Ik snap niet waarom dit chrome randje daar omheen verschijnt. Haal even dat tire design weg. En we doen even yellow smoke. Maar ik weet niet waarom die nou dat gare randje doet, want die willen we helemaal niet. Dus ik denk dat we om die reden dan maar deze pakken. Die lijkt ook gewoon echt precies. Oké, dus dan hebben we hem zo. Wow, hij lijkt echt super goed. Ik heb denk ik gewoon echt wel gewoon de goede auto hiervoor gekozen. Hier, check dit. Check deze vergelijking. Dus laten we meenemen naar de grond. En checken wat jullie ervan vinden. Ja, zie je, spoiler komt eruit. Dus kijk, we gaan even rijden. En dan de vergelijking, jongens. De spoiler eruit. Ja, dit is hem dus buiten. Hij is heel gaaf. I really, really like it. Ik hou van felle kleuren op dit soort auto's. Want dat, ik weet niet, maakt ze toch een beetje anders, weet je wel. Maak eens eventjes. They just have to be sure dat je er rijdt. Dat iedereen je ziet. Dat iedereen je mooie autootje ziet. Ik vind hem heel goed gelukt. Hij lijkt, we hebben hem echt bijna perfect nagemaakt. Hey, en dat is wel eventjes een klapje waard, right? Oké, dan gaan we nu bezig met nummer 3. Mijn persoonlijke favoriet en echt absoluut mijn droomauto. Droomauto. Dit is ik weet niet of dit de perfecte auto is om het mee te doen, maar we moeten nu wel, want we hebben bij de vorige versies ook allemaal dezelfde auto gebruikt. Dus we gaan lekker verder met deze. Hij is super wit. Dat op de voorkant moet eraf. Dat op de roof moet blijven. We konden trouwens wel dat bij de bumper weghalen, maar ik was eventjes kwijt waar dat was. Laten we nu gaan sprayen, dames en heren. En die is niet heel erg ingewikkeld. Deze vind ik in het chrome echt een soort van blik lijken. Dat vind ik helemaal niet mooi. We gaan gewoon naar wit. En ik denk dat we frost white nemen. Om vervolgens ice white eroverheen te doen. Want dan kunnen we bij pearlescent kunnen we de ice white pearlescent eroverheen doen. En dan glimt hij wat meer. Je moet altijd een donkerdere kleur met een lichte kleur eroverheen hebben. En als je de meest lichte kleur pakt, dan ja, dan werkt het niet meer, hè. Bij de wielen is wel interessant. Ik zie dat hij een blauw puntje heeft daar. Dus dat is wel een leuk detail die we kunnen toevoegen bij de wielen. Dan moeten we eventjes wheel color moeten we blauw hebben. Volgens mij is het een beetje dit soort blauw. Dit soort blauw is het een beetje. En dan moeten we nu even de goede wielen erbij pakken. Hij heeft een soort van blauw puntje in het midden. En volgens mij heeft deze hier, kijk, deze heeft dat bijvoorbeeld ook. Dat is wel leuk. Die heeft dit helemaal, maar die heeft dan ook zo'n chrome randje. En I'm not a fan of that. Ik denk dan dat dit onze beste optie is. Hiervoor heeft hij ook zo'n blauw randje. Dat kunnen wij natuurlijk niet nabootsen, helaas. Maar dit kunnen we wel doen. En dat vind ik best wel mooi. Want dan kunnen we ook de kleur onder de auto blauw doen. Blue, hoppakeetje. Ik rij hem even naar buiten. Oh, die gaan we ook nog een keertje doen. Dit is hem geworden. Heel, leuk. Ik vind hem nice. Vooral omdat deze niet zo vast zit aan één kleur. Deze is wit met zwart en dan dat blauwe eronder. Vind ik heel nice. Even kijken hoe die nog in de zon is, terwijl als we erin rijden. Kijk, je ziet dat je dat wit wel echt ziet gloeien. Als je daar langs gaat met je camera, dan zie je wel echt dat het wit echt een beetje straalt en niet stil staat. Wat je bijvoorbeeld wel bij dat soort auto's hebt. Als je er langs gaat, zie je, het blijft gewoon dezelfde kleur. Hier gaat hij een beetje over. Ik vind hem heel vet geworden. Ik vind het heel nice. Eigenlijk wil ik ook zoiets op mijn auto's. Al mijn auto's, weet je wel. Gewoon een neutrale kleur met een gekke detail. Want het gekke detail is hier gewoon dat blauw. En dat maakt het echt af. En dat vind ik heel nice bij deze auto. Heel leuk. Je kan in de poll stemmen welke jij het leukst vond. Het mooist. Stem op de mooiste 1, 2 of 3. En geef in de comments voor elke auto een cijfer. En je weet hoe je ze zelf moet maken nu op GTA. Dus thank me later. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken. Check jullie later. Dagelijks HD.